Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het verzoek voor voorlopig getuigenverhoor van de Italiaanse officier van justitie Roberto Pellicano is gisteren toegewezen. Het verzoek was ingediend door oud-premier Gerrit Schotten en zijn partner Cicely van der Dijs. Volgens de twee en hun advocaat is het belangrijk om Pellicano alsnog te horen, hoewel ze al eerder hebben gevraagd om hem naar Curaçao te laten overkomen. De verdediging van Schotten verwijst naar het begin van het strafrechtelijk onderzoek Babel. Het zou onder valse voorwensen hebben plaatsgevonden en de Italiaanse officier van justitie Pellicano zal dit argument kunnen onderbouwen, zo menen de advocaten. Het is nog niet bekend wanneer Pellicano zal worden verhoord. Advocaat Eldon Peppi Silveran vindt dat de mensenrechten niet worden eerbiedigd in het geval van Theo Heidegger. De leider van de grootste partij van Sint Maarten wordt momenteel vastgehouden op verdenking van corruptie. Volgens Silveran zijn de omstandigheden waarin Heidegger wordt vastgehouden niet correct. Gisteren heeft het Nederlandse College voor de Rechten van de Mens ook aangegeven dat Nederland meer moet doen om de mensenrechten te beschermen van de gevangenen op Sint Maarten. Volgens Silveran moeten de magistraten op Sint Maarten hun werk doen. Zo niet, dan kunnen ze beter terug naar Nederland gaan. Hij wil dat de rechten van Heidegger worden eerbiedigd. Zo niet, dan moet er internationaal recht worden gezocht. Volgens parlementariër Giselle McWilliam moet er iets gedaan worden aan de vernietiging van de natuur bij Dam Preto op Banda Riba. Ze heeft gisteren met eigen ogen gezien dat onbekenden diaba's hebben weggehaald uit de dam en heel veel troep hebben achtergelaten. Volgens haar gaat het om criminele activiteiten en moet Curaçao meer doen om de natuur te beschermen. Extra meldt dat er vanuit justitiële kringen met extra zorg wordt gekeken naar de situatie in de gevangenis. Volgens onbevestigde berichten zou er poging worden gedaan om meerdere wapens de gevangenis in te brengen via drones. Op die manier zou een moordaanslag worden voorbereid. Het gebeurt juist in deze periode omdat men verwacht dat er minder mensen naar het werk zullen komen. Op hoog justitieel niveau wordt er gekeken naar de zaak en wordt alles gedaan om te proberen te voorkomen dat er een moordaanslag in de gevangenis gaat plaatsvinden. Het is carnaval en daar horen jump-ups bij. Gisteren vonden er zelfs 2 in Pariba plaats. Op de eerste plaats het traditionele jump-up van de scholen in Pariba, zoals het Colegio Belle Vaz, Berg Carmel College, Colegio San Martín de Porres en Colegio San Dominico. Op de beelden kunt u zien dat het een groot succes was. Net zoals de jump-up van Mas 99 en vice versa. Voor het eerst sinds lange tijd hebben ze weer door Salinha een jump-up georganiseerd en dat leverde veel gezelligheid op. Kenny Jansen staat binnenkort weer op het veld. De beroemde Curaçaose honkballer zal aanstaande zondag in het veld treden tegen de Texas Rangers. Het is de tijd van een springtraining en daarom wordt het aanstaande zondag gespeeld. Jansen is eind vorig jaar geopereerd voor de tweede keer aan zijn hart. De operatie is goed verlopen en iedereen kijkt uit naar de wederkeren van Jansen op het veld. De militaire acties op de verbindingsbruggen tussen Colombia en Venezuela hebben onverwachte gevolgen. Vandaag werd bekend dat 3 van de 4 bruggen die de Colombiaanse grens met Venezuela met elkaar verbindt, dreigen te bezwijken. Dat is een gevolg van het overgewicht door de Venezolaanse militaire voertuigen. Colombia onderzoekt de zaak en wil weten of het nog veilig is dat er daadwerkelijk verkeer overheen gaat. Op zijn beurt heeft Juan Guaidó, de interim-president van Venezuela, aangekondigd dat hij maandag terug wil naar Venezuela. Hij is op bezoek geweest bij onder meer Brazilië. Hij weet dat de Venezolaanse rechter een verbod had uitgevaardigd op hem om buiten Venezuela te reizen. Niettemin zegt hij maandag gewoon terug te gaan naar huis. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.